weet je, we kunnen altijd nog hier terug buiten komen. Maar ik vertrouw die frituur voor geen meter, maar hij is een goede vent. We gaan kijken of hij alles in orde heeft. Smaakpolitie. Zo. Zo. Vul me. Vul me. Dat is goed. Jij hebt je sigaretten gevallen. Die man moet je niet filmen, die wil niet herkennen. Frituurhouder. Wij zijn van de smaakpolitie. Smaakpolitie. Grapje. We zijn van TV Limburg en we willen kijken of jij ook hier in de frituren TV Limburg op 11 hebt staan. Ja, dat heb ik. Nou, je kan bijna geen toren zijn. Nee, ja. Oh hier, ik kan dat van veel eens maken. Maar hier een afstandsbediening wel. Heb je een afstandsbediening? Ja. Alsjeblieft, kijk maar. Vers geïnstalleerd hij. Net wie de frieten hier. Nee, hij stond zo geïnstalleerd. Ik zal laten zien hoe die in het menu staat. Is dat goed of niet? Een frituren-eigenaar die het in het menu heeft staan. Kun je nagaan. Gewoon, TV Limburg staat hier op het menu. Ik wil ook wel zo'n minuutje. Maar luister, je kan de hele tv meenemen. Dat heb je niet tegen verkeerde oren gezegd. Verrek, zeg kerel. Hey Takkie, pak eens even aan. Ik mag even tv, ja jongens. Ja, no problemo. Hey, bedankt hè. We toch in de tv vanavond. Doe mij een toppetje en een Ze komen toch zeker nog terug met dat ding, of niet?